90% van de organisaties ziet AI als cruciaal voor hun toekomststrategie. Toch heeft maar een kleine minderheid AI daadwerkelijk geïntegreerd in de kernprocessen. We zien onszelf in Nederland als koploper in de digitale revolutie. Zeker als het om AI gaat. Hoe zorgen we er nu voor dat we AI dan ook strategisch gaan inzetten en niet alleen als efficiëntietool? Een post voor LinkedIn maken, een vergadering samenvatten, mails verbeteren of rapportages automatiseren. Allemaal handige toepassingen die je werkzaamheden versnellen, maar het draagt nog niets bij aan echte verandering. Dit zie je in veel bedrijven gebeuren. Er worden AI-tools gebruikt en misschien zelfs een strategie uitgerold. Maar er is geen visie. Dit zorgt voor versnippering. Een heleboel mooie initiatieven, maar geen samenhang of draagvlak. Dat resulteert veelal in hogere kosten, vertraging van werkzaamheden en gemiste kansen. Fundamenteel anders werken met de AI vraagt namelijk iets anders. Processen herontwerpen, besluitvorming anders inrichten, rollen en verantwoordelijkheden aanpassen en expliciet bepalen waar menselijk oordeel onvervangbaar is. Dit is spannend, want het raakt aan macht, cultuur en identiteit van een organisatie. Daarnaast houden wij mensen lang niet allemaal van verandering. Ja, we zien in de praktijk toch vaak dat een nieuw use case starten. Dan beginnen veel organisaties met ingrijpen in bestaande processen. Maar je ziet toch, om AI echt verdienstelijk te maken in een organisatie, moet je wat fundamenteler gaan nadenken over hoe zien mijn proposities eruit over 3, 4 jaar. Hoe ziet mijn architectuur eruit om al die technologie te borgen? Hoe ziet mijn team eruit als we op een nieuwe manier gaan werken met een human in the loop, met het in beheer nemen van modellen? Hoe zorgen we ook dat we de benefits gaan tracken in de organisatie, dat we ook echt een business case realiseren. En dit zijn vaak uitdagingen waar veel organisaties stranden. Om je strategie aan te pakken is vat nodig op verschillende onderwerpen. Allereerst leiderschap. In veel organisaties ontbreekt eigenaarschap van de AI-strategie. Daarbij wordt AI-geletterdheid in de boardroom steeds meer een voorwaarde voor effectieve sturing. Bestuurders hoeven geen technologie-experts te worden, maar hebben voldoende inhoudelijke kennis nodig om het gesprek op het juiste niveau te voeren. Die bestuurders zijn nodig om te zorgen voor betrokkenheid. Zij maken keuzes over hoe technologie, processen en besturing op elkaar moeten ingrijpen. Een ander belangrijk onderwerp is de adoptie van AI binnen het bedrijf. Sommige collega's zijn juist enthousiast over het gebruik van AI. Andere medewerkers zijn voorzichtiger en hebben meer oog voor risico's, ethiek en regelgeving. Bijna 4 van de 10 medewerkers vreest dat AI hun baan overbodig maakt. Als hier niet over wordt gesproken, heb je een grote kans op weerstand en stagnatie. Ook hier spelen bestuurders een sleutelrol. Zij creëren een cultuur waarin AI niet polariseert, maar verbindt. Door voorbeeldgedrag, ruimte te bieden voor dialoog, kennisdeling te faciliteren en transparant te zijn over strategie. Als laatste krijgt AI pas waarde als ook de randvoorwaarden goed zijn ingericht. Alleen integreren in operationele systemen is niet genoeg. Je moet ook nadenken over architectuur, wetgeving, privacy, security, ethiek, compliance en de eisen van de AI Act. Uiteindelijk moet AI landen in echte processen, bij echte mensen, systemen en besluitvorming. Dat vraagt om een duidelijke AI-architectuur, heldere accountability en de juiste begeleiding van mensen. En een operating model dat past bij productie en geen experiment. Adoptie betekent dat je alle AI, ook de randvoorwaardelijke aspecten van AI, rondom governance, compliance, architectuur, ook ethiek en wetgeving, dat je die goed in je organisatie borgt, zodat al die nieuwe AI-mogelijkheden goed kunnen landen. Dat je dat ook echt goed structureel
kan inrichten, zodat ook je organisatie de businesswaarde realiseert van die AI-mogelijkheden. Bij het maken van je strategie moet je keuzes maken. De meest fundamentele keuze is de visie op de kernactiviteit zelf. Hoe ziet onze propositie er in 2030 uit? Waar zijn we kwetsbaar voor disruptie door AI-gedreven concurrenten? En hoe kan AI ons onderscheidend vermogen versterken? Daarna maak je keuzes op 3 lagen. Waardecreatie. Op welk niveau moet AI bijdragen? Productiviteit, besluitvorming, dienstverlening of nieuwe proposities? Hier bepaal je waarin wordt geïnvesteerd en waaraan succes wordt gemeten. Hier kijk je natuurlijk ook naar kwaliteit, werkplezier, inzetbaarheid van resources en een verbeterde ervaring voor klanten. Build versus buy. Welke AI-toepassingen koop je in en welke wil je zelf ontwikkelen? Je kijkt hierbij naar schaalbaarheid en snelheid of onderscheidend vermogen en controle. Natuurlijk kun je ook voor een combinatie kiezen. Afhankelijkheden. Sommige toepassingen mogen probleemloos draaien bij willekeurige partijen in binnen- of buitenland. Andere processen zijn kritieker of gebruiken gevoelige data, waardoor controle essentieel is. Deze keuze is niet ideologisch, maar risicogestuurd. Er zijn 3 zaken om echt goed bewust van te zijn voordat een AI-use case technisch gerealiseerd wordt. De eerste vraag is altijd, wordt mijn data hergebruikt om het model te hertrainen, waar het model gehost wordt? Als dat antwoord ja is, dan betekent dat dus wel dat jouw bedrijfsinformatie bij die partij landt en ook mogelijk als modelparameters worden opgenomen. Dat is ook wel echt een risico. En dan de volgende vraag is, waar staat de data? Dus, waar je data staat, bepaalt ook welke wetgeving daarover gaat. En dat komt op het derde punt, daar hebben we de Visa Act. En dat betekent dat onder de Amerikaanse wetgeving een Amerikaanse aanbieder verplicht kan worden door de overheid om de data te verstrekken aan de Amerikaanse autoriteiten. Daarmee zou je kunnen zeggen dat onder de Visa Act een Amerikaanse aanbieder je verplicht om data af te staan. Dit zorgt er ook voor dat veel partijen ervoor kiezen toch om een aantal workloads, AI-processen, om die bij Europese aanbieders onder te brengen. Keuzes maken is niet eenvoudig, maar wie niet expliciet kiest, betaalt de prijs later. Bijvoorbeeld door verhoogde prijzen van leveranciers of het verlies van strategisch eigenaarschap. Daarnaast kunnen er zelfs problemen ontstaan met de autoriteit persoonsgegevens of een andere toezichthouder. Ja, we hadden het net al over dat disruptiegevaar. Dus dat op een gegeven moment AI-ontwikkelingen zo snel gaan dat een aantal van jouw kerndienstverleningen of kernproducten, dat die overbodig worden. Als je AI helemaal niet in je portfolio hebt, AI helemaal niet in je strategie hebt opgenomen, dan ben je gewoon niet bewust van alle de potentie, maar ook de bedreigingen die AI mogelijk kan gaan bieden. En jouw competitor, jouw concurrent, die doet het misschien wel. Uiteindelijk komen in je AI-strategie alle puzzelstukken samen. Leiderschap en eigenaarschap, adoptie en de juiste verbindende cultuur, de randvoorwaarden zoals ethiek en wetgeving en de belangrijkste keuzes. De eigen visie, waardecreatie, build versus buy afwegingen en je afhankelijkheden. Het bestuur is cruciaal bij de transformatie. Zij richten en faciliteren. Bestuurders die AI serieus nemen, stellen niet alleen technische eisen, maar ook ethische kaders, leerdoelen en veranderstrategieën. Zij maken van AI geen project, maar een organisatieprincipe. Jouw digitale strategie begint vandaag.